En is er dan verder nog nieuws rondom Dani dan? Ik ben nog steeds hartstikke gelukkig. Mijn website is vernieuwd, dat is leuk. Mensen kunnen kijken op Facebook, Dani Vermeulen. Hartstikke leuk. Als ze even zeggen, vind ik leuk, kunnen ze alles zien wat ik op het moment aan het doen ben. Als mensen trouwens bij jou op je Facebook kijken, reageer je dan ook zelf of gebeurt dat door een team achter jou? Nee, dan reageer ik echt zelf. Dus nee, ik heb nog niet een heel team achter me. Ik doe het allemaal lekker zelf en dat vind ik ook heel leuk om te doen. Dat is ook een soort van ontspanning. Ja, nou ja, ontspanning moet altijd wel, soms is het best veel. Maar ik vind het gewoon leuk. Hoort erbij, vind ik. Haal je dan ook inspiratie uit, dat soort contacten met je fans? Soms wel, ja. Weet je, dat doet je altijd heel goed. Als mensen zeggen, hey Daan, dat is leuk. En ik heb je gezien, ik heb je zien optreden. Hartstikke leuk, goed gedaan. Lekker doorgaan, nieuwe nummers. Dus ja, dat vind ik leuk. Dus eigenlijk een oproep aan de kijkers dat als ze je zien optreden, stuur een foto, stuur een leuk berichtje, vind je altijd leuk. Ja, heel graag. Vind ik heel leuk. Ja, zeker. Ja.